stil uit het raam. Mijn zoon trok aan mijn mouw. Hij zei, zij we er gauw. En ik zei, ben aan buis. Bijna thuis. In Den Haag is een laan zo vreemd en overwon. Ik heb een laatst gestaan met mijn zoon. Ik wou het nog eens zien. Dat huis op nummer 10 van toen. Toen was het een paleis waar je opeens niet meer. Zo niet recht, zo grijs, niet als wanneer. En ook die mooie deur was niet die mooie. Dat Haagse perceel. Toen hij zei wat ik zei, toen ik klein was als hij. Wat een kasteel. Ook al was het niet waar, ik streelde zijn haar. En ik zei, kom, we gaan maar gauw. Ik pakte zijn hand, we zochten het strand. In Den Haag is een laan zo vreemd en ongewoon. Ik heb het laatst gestaan met mijn zoon. Ik wou het nog eens zien, dat huis op nummer 10 van toen. Toen was het een paleis, maar nu opeens niet meer. Zo nietig en zo grijs, niet als weleer. En ook die mooie deur was niet die. Niet haar bekendste liedje, maar ik vind het zo ongelooflijk mooi. We blijven nog even bij een heel bijzonder mooi liedje dat voor mij een enorme betekenis heeft gekregen. Vorig jaar is een super seizoen voor mij geweest. Ik speelde zowel in de reprise in het De Lamar van de musical Zonneveld samen met Tony Neef. En ik mocht ook tevens de rol van Simone Kleinsma overnemen in de musical Moeder, ik wil bij de revue hier in Utrecht. Dus het was een druk jaar. Het was zowel in Amsterdam spelen als in Utrecht spelen. Maar dan ben ik toch altijd alweer dankbaar dat ik dat soort dingen allemaal mag meemaken. Wat ik al zei, mijn ouders leven niet meer. Ik draag zelf de zorg voor mijn twee jongens. En daar ben ik heel blij mee, want ze zijn goed voor mij en ze zijn heel lief voor elkaar. Maar ik mocht in de, na de pauze mocht ik een liedje zingen in de musical Zonneveld. Waar Connie Stewart tegen haar vriend Zonneveld zegt van, ja, we weten niet of we samen oud kunnen worden. We zijn ontzettend bevriend met elkaar en we zijn altijd bij elkaar gebleven. Maar ja, het is zo dat ja, we zullen samen niet eindigen. En Wim Sonneveld had altijd een vrouw naast hem nodig, omdat hij natuurlijk ontzettend vocht tegen zijn homoseksualiteit, wat in die tijd helemaal niet mogelijk was. En zeker niet naar buiten mocht komen. Dus daar was er ook altijd een vrouw naast hem. In de tweede acte zingt zij het liedje over de pijn die ieder mens kan hebben. En ik heb me gerealiseerd dat pijn is voor iemand die ouder is natuurlijk veel helderder en duidelijk, omdat je al zo'n heel leven achter de rug hebt. Maar ik heb het zelf ook aan de lijf ondervonden dat toen ik een klein meisje was en wij ging bij mij een soort speelgoed ging stuk en dat er dan een oom naar je toe komt en die zegt zo van ja, er komen nog zoveel ergere dingen op je pad, hier moet je niet om gaan huilen. Nou, zo werkte het natuurlijk niet, want dat was voor mij het allerergste dat ik kapot kon gaan. En zo heb ik zelf ook nog een keer iets fouts gedaan, dat ik tegen mijn zoon zei, die liefdesverdriet, dat hij zegt van, ach schat, er komen nog wel nieuwe meisjes op je pad. Maar ik wilde met haar trouwen, mama. Toen dacht ik, heb ik zelf niets geleerd. En dit gaat het liedje over ieder mens, ieder zijn verdriet, ieder op zijn tijdstip, heeft het recht om dat het allerergste te vinden wat er bestaat. En daar gaat het over. Caroline. Caroline heeft 5 geboren.
scheurt haar liefst op een paar stukken die ze juist op beelden vond. Nee, ze wil geen ander hebben en te lijmen valt het niet om die ene oude pop met die vreemde scheve kop. Heeft Caroline zo vreselijk verdriet? Want waar een mens van houdt, vindt hij het mooiste. Je moet toch ergens heen met je aanhankelijkheid. Al is het oud, al is het saai of lelijk. Waar een mens van houdt, dat raakt hij niet graag kwijt. Caroline is in de 30 en haar hart dat breekt in twee. Want haar vriend is weggelopen. Yeah.